Het gebied om de Balkwei bij Donkerbroek heen wie een stiltegebied, maar nou net meer. De nieuwe twabaans en 381 van Drachten naar Jestervoorde. Mooi voor de economie en de bereikbaarens, maar om wenners balen. Wij ben je komen wennen en toen zou het een soort stiltegebied worden, maar skipjes op het dik, de ecologische zone wie krijgt leer bij het jongen. Ja, daar kies je dan voor het boetengebied, die rust en die stilte. En dan wen je intuïtie en dan wordt er een keer zijn van we gaan die N381 even lekker omlezen. De rust is wel weg. U moet nagaan, die weg die liep hier helemaal niet. Die liep aan de andere kant, kilometers verderop. En het was hier aardedonker en eigenlijk muisstil. Ja, dan viel je toch behoorlijk in de steek door de politiek. Een sneldiek door je achtertuin. Dat is vanzelfs schande van het Utjoch. En het jouwt ik oren oerlijst. Een berg lawaai, echt een soort dikke, dreunende, roffelend geluid de hele tijd door het huis. Dat gaat voor Maas betiet al. Het nog donker is, begint het al te rieden, het vrachtverkeer. Dat is het meest storend, het vrachtverkeer. En de lachen, de hele tijd gaat het als een flitsend voorbij op Hichte. Een loodse wal vermindert de oerlijst van gewoon omwenners van de nieuwe dik, maar net voor Elsenien. Bij de Balkwei is een loodse wal onveilig, zei de provincie, want er zit een bocht in de dik. De Jong vindt het een vreemd argument. Even verderop onder de Tjabbekamp, leidt wel gewoon in diezelfde bocht wel een wal. Ik zei, ja, dat kun je dus net verkepen. Als veiligheid een aspect is, dan kun je die direct net lezen natuurlijk. Deputaire Sietske Poepjes neemt de klachten serieus en had in de steertentas zijn de oerlijst te onderzoeken.